Ons werk is eigenlijk heel gevarieerd. In eerste instantie deden we alleen meldingen als er sprake was van dierenmishandeling. Maar tegenwoordig gaan we ook voorlichting geven bij mensen, willen mensen ook daadwerkelijk helpen. Mensen hebben honden met teken in de tuin, soms nemen we ze mee en brengen we ze na een paar dagen weer terug. Behandelen we ze met medicijnen en ja, het is eigenlijk heel ruim. Eigenlijk iedereen die een probleem heeft met een dier en vooral in zijn tuin, want we zijn er echt voor om de dieren bij hun eigenaar te laten en daar het probleem op te lossen, daar gaan we helpen. En om wat voor soort dieren gaat het dan? Ja, het gaat voornamelijk om honden, ja. En ja, je ziet op dit moment dat heel veel mensen last hebben van teken, dus daar proberen we te helpen. Maar ook bijvoorbeeld, mensen weten niet wat ze met schurft moeten doen. Mensen hebben vaak geen auto, kunnen niet zelf naar een dierenarts. En dan escaleert het probleem eigenlijk. Het wordt groter en groter. En dat willen we voorkomen. Hebben jullie het druk? Ja, we hebben het heel erg druk. Ja, we krijgen heel veel meldingen. Ook van bezorgde buren, maar ook van mensen zelf. En ja, ook in Rincon. Dus het is behoorlijk tijdrovend. Ja. Maar ook wel belonend. Als je ziet hoe mensen weer blij zijn met hun hond. Ja, dat hij er weer mooi uitziet en dat hij weer beter is. En dat ze er lekker weer van kunnen genieten. Is heel fijn. Ja. Met hoeveel mensen werken jullie? We werken momenteel met 3 bestuursleden en 8 vrijwilligers. We kunnen echt nog wel meer mensen op straat ook gebruiken. En vooral ook papiamentssprekende mensen zou heel erg fijn zijn. Die gewoon eens bij de mensen kunnen vragen, joh, kunnen we je helpen? Heb je een wormenkuur nodig? Of ja, iets in die trend. Hoe kunnen ze jullie bereiken? We zijn bereikbaar op e-mailadres. Dat is dierenbeschermingbonaire@hotmail.com. Nu zijn jullie ook bezig met een project om honden van de lijn te krijgen. Of om in ieder geval ze iets meer bewegingsruimte te geven. Ja. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, nou, we krijgen heel veel telefoontjes van bezorgde mensen dat een hond aan een hele kleine ketting ligt. En het is heel makkelijk om tegen mensen te zeggen, hou je hond van de ketting. Maar daar is het probleem niet mee opgelost. Mensen hebben vaak geen geld om een hek om hun tuin te zetten. En je kan die honden ook niet zomaar los laten lopen. Dus het is best wel een groot probleem waar veel mensen gewoon ook echt niks mee kunnen. We hebben een project zijn we gestart met een looplijn. Dan maken we een lijn vast, bijvoorbeeld van de ene boom naar de andere boom. Er komt een ring tussen en zo kan de hond wel gewoon een heel groot gedeelte van de tuin doorlopen. Niet alleen heeft hij dan zelf een fijner bestaan doordat hij meer bewegingsvrijheid heeft. Maar hij kan natuurlijk ook prima voor bewaking zorgen. Veel beter dan een hond die aan een korte lijn aan een boom ligt. Die kan eigenlijk niet bewaken. Dus ja, zo slaan we eigenlijk 2 vliegen in 1 klap. Maar daar hebben we geld voor nodig, dat begrijp je. Want we willen die sets aan mensen aanbieden en ze ook bevestigen in de tuinen. Zodat hun hond een plezieriger leven krijgt en zij uiteindelijk ook. En ja, daar zijn we inzamelacties voor aan het doen op het moment. Kan je iets vertellen over die inzamelacties? Ja, er komt een grote bingo en bazaar aan. Die wordt bij Hotel Roemer gegeven op 17 oktober. De bazaar die begint om 4 uur. En 6 uur hebben we een kinderbingo en aansluitend een bingo voor volwassenen. En dat doen we samen met de voedselbank. Dus 50% van de opbrengst gaat naar de voedselbank en 50% gaat naar opbrengst voor de dierenbescherming. En ja, dat is echt wel heel leuk. We hebben ontzettend veel mooie prijzen aangeboden gekregen. Waaronder een scooter ter waarde van $1795. En een solar systeem die ook geïnstalleerd wordt bij de mensen thuis voor $2000. En overnachtingen bij Divi en juwelen, nou van alles en nog wat. Echt enorm. Moeten mensen zich aanmelden om mee te doen of kunnen ze gewoon die middagavond zelf komen? Nou, de kaarten zijn nu nog voordeliger, dus het is best dat je nu de kaarten haalt. En die zijn te koop bij Aldo's Bookstore en bij Hotel Roemer. En die kosten $20 en dan kun je 5 rondjes meespelen. Nu zoeken jullie ook mensen voor op de cruisemarkt om daar te werken. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, we hebben allemaal leuke spulletjes om te verkopen, allemaal die gerelateerd zijn met dieren. En ja, om zulke setjes te kunnen maken voor bij mensen in de tuin hebben we natuurlijk ook geld nodig. Dus de opbrengst die gaat daar volledig van naar dit soort projecten. En daar kunnen we nog heel veel mensen voor gebruiken, want er zijn best veel cruiseboten. En je hoeft er ook geen dagen te staan. Het kan de ochtend, kan de middag. Je hoeft ook de kraam niet op te bouwen, daar hebben we ook mensen voor. Dus ja, het zou fijn zijn, al kan je maar een halve dag om te komen helpen. Iemand die wil komen helpen, moet hij nog ergens aan voldoen? Nee, eigenlijk niet. Ja, wel gezellig zijn.
Het is de bedoeling dat de mensen op de cruisemarkt natuurlijk een mooie gedeelte van Bonaire zien en met een lach ontvangen worden. Het is wel belangrijk dat je dat kan. Nogmaals, hoe kunnen ze zich aanmelden bij jullie? Het e-mailadres is dierenbeschermingbonaire@hotmail.com.